KKTV is in Brescia bij het waterschap Zeeuwse Stroom. We hebben een interview met Jeroen de Maat en we gaan praten over de waterdunen. En wat over de waterdunen allemaal inhouden. We hebben begrepen dat er heel veel zand nodig is, maar dan gaan we straks eerst naar de haven naar de zandtransporten kijken. We staan hier bij de zandoverslag in Breskens en mag ik je vragen aan de kraanmachinist hoeveel werk had hij geleid en hoeveel ton bij zand hadden naar de waterdunen moeten? Ja, we hebben van de week hebben we nu 3 schepen. Gisteren hebben we 3 schepen gehad, vandaag nog 2 en morgen ook nog 2. Dus dat is ongeveer 2000 kub per dag. Dus dan zet je ongeveer aan 6000 kub. Deze hier vorige week is hier ook al een kleine 6000 kub naartoe gegaan. Dus dat is redelijk wat verzet. En hoe lang gaat dat nog door? Hoeveel weken? Hoeveel zand is er wel nodig in totaal? Ja, die inschatting kunnen we op het moment nog niet maken. Dat is sowieso volgende week ook nog een paar schepen waarschijnlijk. En dan, ja, dan moeten we verder kijken hoe of wat. Het is nu nog landbouwgebied gedeeltelijk en dan zien we daar de schaapjes zien we daar nog lopen. Maar aan de andere kant, daar zijn ze druk bezig met nieuwe duinen te maken. Dat is zeezand. Dat wordt aangevoerd met grote zandzuigers vanaf de steekbanken. Waarop Breskens reden wordt dat overgeslagen in binnenschepen. En van de binnenschepen wordt het overgeslagen naar grote tractors en vrachtauto's om naar hier getransporteerd te worden. Combinatie H4A en Rijmerswaal. En we hebben hier een kaart voor ons van de waterdunen. En dan gaan we kijken of daar zand over terecht moet komen. We gaan hier een hoop grond heen en weer rijden in dit gebied. Nou, om te voorkomen dat dat allemaal over de weg moet, leggen we in het gebied een transportroute aan. Dus de grond van deze sloot die we graven, die moet van deze kant van het gebied naar daar. Ja. Nou, daar zijn dan die zandtransporten voor. Die komen hier aan over de lange weg. Die rijden we hier in het gebied uit. En dan kunnen we gewoon intern heen en weer rijden. Dit is dus een van die sloten. Het is feitelijk meer een waterhang, een brede sloot. En dat komt helemaal rondom het zoutwatergebied. En dan wordt dat brakwater, dat is zoutwater en afvoer van regenwater, wordt weer afgevoerd naar zee. Vanaf het killetje, het hele deel waar vroeger de camping Napoleonhoeve was, dat wordt opgehoogd. Hier is de vuurtoren. Ten zuiden van de camping krijgen we het nieuwe natuurgebied. En vanuit de boerderij in het midden, want dit is de Lange Weg en de Slikkenburgseweg die eruit gaan, komt er een wandelstructuur zo dwars doorheen naar de vuurtoren. Oké, dus dan kan je over het water lopen. Je loopt ook over eilanden. Dat lijkt me wel leuk om te doen voor toeristen. En daar is toch voor te doen, hè, om de toeristen te koppelen aan de natuur van de waterdunen. Ja, Waterdunen is een project van dijkversterking Zwakke Schakels, plus een nieuw natuurgebied en een nieuwe economische impuls voor het toerisme te promoten in Zeeuws-Vlaanderen. Hier op locatie de Puindijk. Dat ziet er nu zo uit. Maar over enkele jaren is het zoutwatergebied. En dan is er heel veel veranderd. Dan zijn er hier heel veel vogels die achter voedsel komen zoeken. Want de waterdun dat ligt op een vogeltreklijn. Dan heb je zowel in het voorjaar als in het najaar heel veel trekkende vogels. Hier op de wandelpromenade van de waterdun, aan de linkerkant van de weg, komt er een zoutwaterkanaal. En de zoutwaterinlaat dat staat op het eind van de weg. Aan de rechterzijde krijg je hotels en appartementen. En het ziet er goed uit op de animatie. Hier op de dijk
de oude dijk bij het Killetje. Maar straks, bij de Waterdun, dan komt er nog een metertje of 3 bij. En dat is heel hoog. Dat is allemaal nieuw zand en dat wordt opgespoten vanuit de zee. En dat wordt dan op het strand opgevoerd en dan wordt met tractoren dat weer hier in die diepte gegooid. Beste kijkers, met beelden van de nieuwe vogeltuitpost op de achtergrond. Die liggen 100 meter oostelijker en ook wat hoger als de vorige tuitpost. Nemen we afscheid van de Waterdun. We hopen natuurlijk in de nabije toekomst nog wel eens terug te komen met een overzicht of er allemaal gaande is. Maar voor deze keer was dat het.